Wat is in die 40 jaar nog meer een hoogtepunt geweest in jouw leven? Goh, dus, er zijn hoogtepunten geweest. Dat is heel gek. Het was altijd zo, om de 5 jaar gebeurde weer iets. En meestal waren dat goede dingen. Op één ding, het overlijden van mijn vader, als ik die 5 jaar zo bekijk. Het is een hele mooie periode geweest met Kartner. Eigenlijk topperiode, Kind zonder moeder, Zomertijd, Charlie Chaplin, al die dingetjes. Engelbewaarde toen ook. En dan heb ik mijn eerste man leren kennen, heb ik Hugo leren kennen. Dan zijn we getrouwd. Toen was het een beetje rustig. Dan zeg je van oké, een kind, dat is welkom. Toen in 1984 is Bart gekomen. En dan was Bart een paar weken oud, belt Harry Thomas. En die zou met Kartner samen, die wou een duet met Danny Christian. Dat werd dan zaterdagavond. En Bart was een paar weken oud, of een paar maanden oud. En dan begon het hele gedoe opnieuw. Stonden we ineens terug 40 keer per maand op de bühne en alles erop en eraan. Dus dat was best ook weer een hoogtepunt aan die hele slagerperiode. Daarna ben ik in België een beetje begonnen. Vlinders in je buik en dat soort liedjes. Er zijn een paar dingen vanuit België gekomen. Ja, en dat is eigenlijk zomaar gewoon, het kabbelt altijd door. Er zijn nooit die hele hoge pieken. Maar ik kan niet zo heel diep vallen, weet je wel. Dus het blijft gewoon lekker doorkabbelen. Al 40 jaar.